Toen maak je die. Ik heb het zo groot. Veel betrekken is zo groot. Ja, zo groot gemaakt. Ja, nou kijk hier. Ja, dat zit die niet groot gemaakt. Die rabbinen staan ook niet, mijn maas van de kolom. Mijn maas waren groot gemaakt. Maar die werd wel zo rijp voor je dan. Jullie zijn like extra. Mijn moeder, voor ik toch. En wat kan allemaal voor mij vertellen van Iva de Vos? Dat is nog Iva de Vos. Dat is Mary de Vos, nee? Ja, die zijn nog jonger, dat we een paar gegrepen, dan liggen de water, worden daar die boeren. Hulle liegen, dat was gevangen. Dat is mijn ma gestield. Wie heeft het gesteld? Die betwisten om alle kinders op te passen. Is het die Engelse mensen? Ja, dat is die naam mijn ma was bij Engels. Zo hulle het vir gesteel om die kinders op te pas. Ja. Daar uit Middelburg. Ja, Ja? toen ontmoet mijn papa Een lange baan. een lange baan. Mijn papa racistisch gejaagd. En hij toch aan mijn pa bezien. En pas andere broeders allemaal. Het was een man alles allemaal verdronken. Het was net pa wat overgebleven. Net hij, Michael, wat? Nee, wat dingen is. Ja, mijn pa en Michael Blauw. Dat hij wat mijn naam allemaal stam uit die Michael Blauw uit mijn pa. En thuis? Ja, zo zit je voor kennis gehad, die is net al het dag gegrepen en weg met haar gehad. Die boeren gestelen maken of hij ook kunnen slaan. Ja, Daarom mijn ma is vreselijk lief geweest voor Engels. En ze kan goed Engels praten. Want ze was Engels bij een Engelse lady. Groot geraakt, ja. Ja. Oké. Ze de geschiedenis, maar dat is baie mooi man. En haar ma? Wat was haar ma zijn naam? Iva de Vos. En haar ma het moest in Middelburg gebleven. Ja, aan Middelburg Kaap. Nou, en die met vertel, oma het altijd die brieven geschreven. Middelburg toe. Naar Iva toe. So, ja. En die kan nog meer. Zij kan lekker onthou, ja. Ze kan nog meer onthouden, maar. En die kan toen bijna lachen hoe Zij het vertel, ja. gaan we. Zij het vertel van oma hulle se 7,5 St. Jolle. Baie nou ja. So, wat was Iva de Vos se nooiens van? Ik weet niet. En die Evelyn het gepraat van Miles. Van wat? Miles. Ja, MILB, ja. Ja, maar ik neem het ook goed mee. Ik weet nog maar. Van Sint Helena bij. Huh? Sint Helena bij. Ja. Ik kan niet zo alles, want dat is een veel. Ik had altijd huilen zo brand. Ik met bindjes en zo korrels in mijn maas. Voor je toch in. Sinds ik er 2 benen had, ik leer die 2 benen. Ze gaat later roepen. En hoe het hulle Mijn mama was een 60. Maar mijn pa was nog al oorlog. Toe hy sterwe. Ja, nou. Als je met geliefde was hij nou oorlog. Oor 100, ja. Ja. Dat is mooi, om. So hy kan in die laat 1800s gebore gewees het, nee. 1800 en dat jaar. Want ik zie nog, die zullen zo eigenlijk naar het boekje ook eens huis. Praten er nog van die en die doen en wat. Aan 1810 en die.
Die sê ek hier binne in myself. En die jaren, dat was 18 en kom je stil, maar dat is maar 1920 nu. Ze eeuw, nee? We zijn maar een oude Eeuw, ja. eeuw. 100 jaar. Ja. Nou, ouma het mos hier by die flat ingetrek, nee, in 1972, nee. Nou, hulle het, Polly en Magiel het mos by ouma kom bly, nee. Wat dan wil sê, hulle het in die 70's gesterwe. Of die tyd, na 72. Ja. Ja, hulle kan... hulle moet nie speel om te doen, gaan lag nie. Julle die boek moet skryf. Die mense wat maar hier ongeloof sê, ek is oud, ek weet wat ek praat. Van die wat nou? Nadat ek ingetrek het in 1902. Ik zeg, ga jullie boeken na, wat ze boeken vragen van jullie dingen, maar ik voel gezegd, ik kom terug naar jullie toe. Ja. Ga maar zien, maar ik het misschien maar ik kan eens, je kleinkinders en achterkleinkinders willen wat er niet. Dat is niet zo te zeggen, met zit, met zo iemand. En dan jullie samen kan beelden en samen kan praten. Het is kan horen wat er die jaren gebeurt. Nee, below. Polly de Vos, niemals. Ik doe niet zo recht is dat. Helemaal. En Auntie Amy sê haar suster se naam was ook Amy. Eva de Vos, nee? Ja. Eva de Vos. Zijn suster se naam was Amy. Amy's zuster, ja. Verstaan ouma nou? Polly se ma, nee, was mos Polly se ma was mos Eva, nee? Eva, ja. Nou Polly se auntie was Amy. Dis waar Auntie Amy se naam vandaan kom. Soos Auntie Amy nou vertel het. Wat is Eva de Vos, sy suster se naam was Amy. Ja, en ze met Amy ja. En toe sê Auntie Amy ook dat Michael se ma se naam was Sarah Blau. Van Langebaan mos. Ja. Ja, en dat is nog weer naar die blouse kant toe. Maar ek het nou al baie man uitgevind van die blou kant. Ik sta zomaar blouse, niet blouse. Hulle is nog altyd daar in Langebaan. Dat is kinders, achterkleinkinders, achter. Iemand het my 'n boodskap gestuur om te sê Michael Blau, nee? Ja? Hy was 80 jaar oud, hy het nou 2 maande gelede afgesterwe. Was ook seker 'n klein kind. Nou, die auntie onder, wat onder ons gebreid, Willy se ma. Willy se hele familie is ook geslacht, hulle is allemaal van Langebaan, hulle ken allemaal. Hulle, als haar zuster kwam, ze zei hij. En ze zien van mij, papa kwam, ze zei compleet. Haar zusters kon daar blijven. Een lange baan. Die hadden we zo graag gezien het moest. En wij waren ik moest samen met zuster Kleinaren weggegaan. Als ik met ook in die kar geweest had. Ze is bijna die hele aan dat wat niet net zuster Kleinaren. Toen daar was, zuster Kleinaren bij ze was, ik wilde nog al. Voor zo zit hij nog verliezen, ze was nog niet geslaagd. Maar die alle kansen, die hebben geen nog altijd kans voor mij. En die gaan notitie niet zeggen was goed. Maar dat is een heel erg mooi man. Waar je die kreeg? Hier bij Auntie Evelyn. Maar als moest hij klein foto, nee? Ja, toen maak ik het groter. Is het? Mensen zeggen zo, oh auntie, wat is gedaan? Maar als ik het prachtig, het is zo steen zwart haar. Ik zie, ja.
Dus mooi, baie mooi gestrest was en mooi voor mij. Baie die van Engels, ja. Waar kwam ik? Bezoek een rolstoel. Bezoek een rolstoel. Ik kan bezig zijn, van die. Wat daar staat. Nee, kan je zien, daar is ook een rolstoel. Is dit 'n rolstoel?